Dus u zegt, hey, boeren de mensen met een gevoel voor humor. Kijk. No stupid people beyond this point. Van de beste dan niet. Nou, wat wordt dan de grootste uitdaging om dit als streamstoes is vast te leggen zonder cameraman? Ja. Hij noemt zich stom. Juist het niet. Dat heb ik niet gezegd. Ik snapte hem niet. Nee, ik snap hem niet. De familie Gordijn. Uh-oh. Klinkt niet middelgrote honden. Middelgroot. Goeiedag. Hoi. Hi. U bent mevrouw Gordijn. Ja. Ja. Wij werden getriggerd door het bordje. Leuk hè? Ja, dan denk ik bij mezelf van, hier wonen mensen met een gevoel voor humor. Ja, die met het meeste gevoel voor humor is er niet. Die is werken. Oh. Ja, er moet ook geld verdiend worden, hè? Ja, tuurlijk. Mag ik me even voorstellen? Ja, ik was met het afwassen. Oh, ik dacht, ik kom net van het toilet af. Nee, ik heb dat de handen. Ik was naar het afwaswater laten lopen. Ah, ken je het programma, toevallig? Welk programma? Onderweg van Ja. Ellen? Ja? Je zegt het zo van, Ja. Ja, ik ben geen fan van die zender, maar van alleen de tv-zender. Ik kijk er niet graag naar. Oh, waarom kijk je er niet graag naar? Het is heel stom als je je eigen dialect hoort. Dat klinkt zo stom. Oh, die kende ik nog niet. Ik vind dat stom klinkt. Oké. Waar kijk je graag naar dan? Omroep Brabant. Ja, wat is het? Zal het zijn? Waar kijk ik veel naar? ID, weet je, die moordingen wat opgelost worden. RTL 4 ook wel, nieuws vooral. Oh, dus je houdt wel van misdaad? Documentaires en zoiets. Ja, Wat is de laatste leuke documentaire die je gezien hebt? Wacht even, laat me even nadenken. Het ging over gisteravond was een man aan het vertellen, zijn zoon, die had zijn vrouw vermoord of wat. Daarover. Oké. Wat heb je op je... waarom dat? Waarom heb je daarvoor gekozen? Het is een tijgerwelp. En mijn zoon is van het jaar 2010. En het Chinese sterrenbeeld is een tijger. Oh, En de welp staat voor ja, mijn zoon. en de bloem? Ik vind het gewoon een mooie bloem. Hey, en de drie kruisjes? Die zijn van Amsterdam. Ja, dat... Niet van het voetballen, hè. Nee, echt de stad. Ik ben niet van het voetballen, helemaal niet. Je klinkt ook niet echt Amsterdams. Nee. Waarom dan? Wat heb Ja, je met mijn Amsterdam? schoonvader is een Amsterdammer en toen zijn wij naar die stad geweest. Ja, en ik was eigenlijk gelijk verkocht. Mijn man is half Amsterdam. Ja, komt half van Amsterdam. Hoor je dat als hij praat? Nee, Nee. want mijn man is een Brabander. Ah, oh, je bent wel een internationaal huishouden hier. Maar mijn schoonvader, als ik die in de telefoon, hij is overleden, maar als ik die in de telefoon had, ik verstond hem niet. Ik weet het niet, dat echt dat Amsterdamse, ik verstond dat niet. Die kwam echt uit een Amsterdamse volksbuurt ook? De Jordaan of de Pijp? Ja, de Jordaan. Ah. Die kwam echt van de Jordaan, ja. Oh. En had je een goede band met hem? Ja, ik heb hem 1,5 jaar gekend. We hadden op zich een goede band. Hij accepteerde mij als zijn schoondochter. Maar hij is overleden aan kanker. In 2006. Oh, dat is al lang. Dat is lang geleden, ja. Potverdikkie. En heeft hij jullie wel eens meegenomen op sleeptouw naar... Nee, wilden we een keer. Maar toen, toen werd hij ziek. En toen ging het feestje niet meer door. Woonde hij in die buurt? Nee, hij woonde in Boxmeer. In Brabant. En daar komt jouw wederhelft Ja. ook vandaan? Ja, En jij komt... Bochels. Bogus. En de van Bogus, ja. Ja. En hoe heb je die man van jou Hij uit Box... woont hier in Simpelveld toen. Oké. Hij is toen in 1994 naar Simpelveld verhuisd. En toen heb ik hem hier leren kennen, hier in Simpelveld. Met uitgaan? Nee, gewoon in het park. Ik stond in het park en hij kwam aangereden en toen raakten we aan de praat. En dan zijn we niet meer van elkaar afgekomen.
Jij lijkt me type dat wel op iemand af durft te stappen. Of nam hij het initiatief? Ja, we stonden daar eigenlijk met een paar mensen. Ja, en op een gegeven moment kwamen we aan de praat. Heel stom. En ik ben inderdaad wel degene geweest wat daarna met hem contact heeft gezocht. En nu zijn we op stap gegaan. En toen, Toen was het beklonken. ja. 21 jaar geleden, bijna. Zoon van 10? 16. 16 inmiddels. Ja. Oh nee, 2010. Het 2010. jaar van de tijger. Heb je daar iets mee met de Chinese manier van... Want hun nieuwjaar valt ook niet op Ik vind de dat dag. hun mooie sterrenbeelden hebben. Alleen ja, ik ben een varken. Ja, daar doe ik niks mee. Mijn man is een aap. Ja, mijn zoon is een tijger en dat vind ik gewoon een hele mooie. Van wanneer is jouw man? Van 80. Nee, maar welke maand? April. Oh nee. Dan... Is een ram. En als je van oktober bent, zoals ik... Mijn moeder is van 1 oktober en die is weegschaal. Ja, dat ben ik ook. Maar wat ben je dan volgens de Chinese... Nee, het gaat naar het jaar. Jaartal, het geboortejaar. Oh. Het Chinese. Oké. En weet je die allemaal uit je hoofd? Nee. We hadden ooit eens een kalender, maar... Dus jij bent een varken? Ja, dus dat ga ik niet op mijn lichaam. Nee, vind ik niet zo mooi. Nee. Ze zijn wel lekker, maar... Het zijn ook leuke, lieve beestjes, maar... Wat betekent dat dan, volgens de Chinese wijsheden? Zo vaak- Varken of apen of ben je er niet zo diep in? Niet zo heel in verdiept, nee. Nee. Is hij is 16 nou, hè, die zoon van jullie. Hoe heet hij? Kai. Kai. Is Kai een beetje een tijger? Hij is wel ene die wel van zich afpraat, ja. Ja, zie je? Maar hij is ook ene die houdt in de gaten, die observeert, die Doen zij ook, hè? let op, ja. En als het hem echt, hij zal niet zelf iets doen, maar als het hem echt is, dan bijt hij wel van zich af, ja. Ruimt u zijn kamer op? Ja, als ik het hem vraag wel, ja. Niet uit zichzelf. Nee, Moet want echt, anders was het wel een varken geweest, hè? Nee, moet ik echt zeggen, ja. Hey, en dat hartje op jouw vinger? Is gewoon van de liefde. Naast Oh. de trouwring, hè. Dus je bent een beetje romantisch, ben je wel? Ja, toch wel. Af en toe eens uit eten met z'n tweeën. Hé, Ja, onze zoon is oud genoeg, die kan voor zichzelf een beetje, hè. Krijg je de vrije een beetje terug, moet je er ook van genieten. kan die een eitje bakken? En, ja, die is wel, die kan op zichzelf Pizza, passen. soep. Ja, je moet hem niet komen met aardappelen, groente, vlees. Hè. Zelf maken, dat gaat hem niet worden. Oh, Maar oké. soepjes, pizza's. Dus hij overleven. Ja. Ja, dat lukt hem wel. Lekker, Iets en, opwarmen. lekker en makkelijk. Ja, precies. En als jullie met z'n tweetjes uit gaan eten, wat heeft dan jullie voorkeur? Welke? Vaak meestal Griek. Een Waals. Ja, laten we geen namen noemen, maar Een dan Waals. weten ja. Maar die is wel de moeite waard? Mm. Oké. Heerlijk, Onthouden. gezellig. Leuk. Al dus onze cameraman. Hey, en Ja. die Brabantse kerel van jou, hoe heet die? André. André. En André die hangt dan zo'n bordje op. Mm. No stupid people beyond this point. Ja. Hoe moet je zijn gevoel voor humor omschrijven? Hoe zou jij dat doen? Droog. Toch wel vaak ja, met een kern van waarheid in. Ah, Weet je, maar, ja, we mogen, ja, er zijn mensen die mogen we niet. Ja, daar hebben we die toch liever niet over de streep. hoe doen we het tot Of nu dat toe? heb je dat bordje wat daar hangt ook al gezien? Ik heb hem gezien. Nee, hier aan de zijkant van de schutting. Wacht. Nee, Ja, lees die maar eerst. Oh, wacht. Oh ja. Nou, als ik dit vrij interpreteer. Wij komen hier niet een verhaal verkondigen. Wij komen een verhaal ophalen. Dus eigenlijk moet jij ons €25 betalen. Nee, want je ging akkoord toen je belde. Staat dat daar ook? Ja. Oh, dan heb ik niet Als je goed op. belt, dan ga je akkoord. Met de voorwaarden die erboven staan. Oké, en zelf voorwaarden bedenken, dat werkt niet Nee. bij jou. Je bent wel een keiharde onderhandelaar, hè? Ja, het moet een beetje in de richtlijn houden. Maar nog even over André. Dus op het moment dat hij iemand niet mag, dan gaat hij dat een beetje verpakken in humor.
Ook wel, ja. Dat mensen het soms niet eens in de gaten hebben. Dat hij ze niet mag. Ja, dat kan al eens, ja. Ja. Dat die dingen zegt, dan weet ik gelijk van, oh ja. Het is weer zover. En jij bent nu toevallig thuis, je bent vrij vandaag? Ik heb deze week vakantie. Ik ben aan de poets. Ja, zo is het normaal, hè. Het weer wordt goed, ik denk, ga je buiten wat in de tuin doen. Lekker. Maar vakantie in je eentje, Ja. ging het niet samen? Ja, ik werk in de zorg en hij in de winkel. Dus ja, hij heeft met kerst vrij, ja, dat krijg ik niet. Hij heeft met oud opnieuw vrij, krijg ik niet. Hij heeft met carnaval vrij, krijg ik niet. Dus ja, dan heb ik meestal in mijn eentje vakantie. En heel veel etentjes. Ja, meestal 1 keer per maandje wel. Moet kunnen toch?